De pier van het Amelaan. Je stiet dat er giet. Maar hij giet net. De veerboot van het Amelaan naar Holwert had een uren vertraging. Net vanwege het lege wetter, want dat is ik vaak het geval, maar dit keer vanwege acties van het personeel. Hey, goedemorgen. Ze krijgen minder taslagen voor weekenddiensten en ze hadden krijgen maar hegere werkdruk. Nou, dat komt met name omdat er meer afvaarten binnen. Hè. Steeds meer extra boten natuurlijk. Je meer mensen naar de eiland. En je hebt alles mooi gekregen natuurlijk hoe de vaargeul en dat die net jip genoeg is. Werd er de vertraging ontzien. Ja, dat betekent langere werkdagen. En wat de meesten missen is de waardering van de werkjouwer voor dat extra werk wat zij doen. En dat is net alleen nog een yield, maar dat is ik gewoon het koude klapje. En even zeggen van nou jongen, mooi dat ze er niet in haast. Dus het zou leuk zijn als we zometeen een aantal van jullie in ieder geval samen met een aantal van ons dat gaan uitdelen aan de passagiers met een pamfletje erbij van waarom wij hier nou vandaag staan. We waren voorbereid. We wisten het via internet dat het ging plaatsvinden vandaag. Ik heb al gelijk, dus als ik een uurtje langer moet wachten, ja, maakt niet uit. Het is goed. U bent met allemaal kinderen onderweg? Ja, ik heb een tweeling van 8 maanden. Die zit hier erbij en eentje van 2 jaar. Dus dat is lastig om zo lang te wachten. Je hoort het. Het personeel wil net met de passen praten. Het is ook net verstandig om dat te doen, zeggen de vakbonden. Zij zijn hartstikke bang voor represailles. Dat is ook de reden dat wij op Amelaan binnen nou en net in Holwert stieren. En dat stichten bij de directie. En de ingstierde wil dat de directie dan hun erop ontruinen zo om aan het werk te gaan. En wij zijn gewoon bang dat de meesten letter de les van krijgen op het moment dat zij nou op de voorgrond gaan staan. Dus dan blijven we als collectief met elkaar staan. En dan ben je een blok, hè.